Zonder water geen leven. Water is noodzakelijk voor mens, plant en dier. Ook kleine waterlopen zijn in deze van groot belang. Zo ook onze worm. Aken is ondenkbaar zonder worm, net als al die andere plaatsen aan de beek. De worm was en is terecht een levensader in deze streek. Aken ligt aan de rand van een oud vulkanisch gebied. De bronnen liggen op een hoogte van 260 tot 280 meter boven zeeniveau. Heel belangrijk in dit verband zijn de Akense zanden en het Vaalse groenzand dat het water vasthoudt. Waar onder deze lagen ondoorlatende leemlagen voorkomen, kan het water in de vorm van bronnen aan de oppervlakte treden of opborrelen. Veel bronnen liggen op privéterrein, maar in een weide in de buurt van het Stuwmeertje bij Diepenbende is er een kwelstroompje in een extreme droge zomer goed zichtbaar. Door deze bron blijft het gras groen, terwijl de rest verdort. Veldstroompjes wordt het Stuwmeertje gevoed van waar het vroeger via grachten door Aken liep. In de 18e eeuw is de beek in Aken onder de grond gekanaliseerd. Vandaar dat die 4 kilometer in een ondergrondse buis onder Aken doorloopt. Hier wordt hij vanuit diverse andere gekanaliseerde kleine beekjes en regenwaterbekkens gevoed. Ter hoogte van het verkeersknooppunt Europaplatz komt u weer aan de oppervlakte en hier vinden we het eigenlijke begin van de worm, Woerenbach geheten, die hier nog geheel gekanaliseerd is. Na de Haarbach opgenomen te hebben, stroomt ze onder de autobaan Aken-Keulen door om verder weer vrij te stromen en te meanderen richting Kolscheid. Op een minder heldere dag doet de worm zelfs een beetje mysterieus aan.
Rotscheid stroomt de Worm voorbij aan een oude mijn, Alte Fürth genaamd. In de jaren dat deze mijn nog actief was, werd de Worm gebruikt als afwatering voor het mijnwater. Vanuit Goolscheid loopt het Wormdal naar Herzogenrath, om daar weer ondergronds te verdwijnen en aan de andere zijde van Herzogenrath weer bovengronds te komen. Hier loopt de Worm langs de glasfabriek, om vervolgens bij grenspaal 238 als grensrivier verder te stromen. Bij de Baalsburger molen, waar nu een bypass loopt langs de molen, herkrijgt de Worm haar vrije loop en meandert door het natuurpark het Wormdal verder in de richting Haarlemmermeer. Tijdens zijn loop neemt hij het water van de bypass weer terug in zijn stroom mee. Meanderend vindt de Worm zijn weg.
Het is met name hier dat het water soms als een woest riviertje zijn natuurlijke weg zoekt en omgevallen bomen op zijn weg meesleurt om elders weer aan te laten spoelen. Ongestoord paradijs voor mens en dier. Zeker voor de wandelaars en de fietsers, een waar paradijs. Aangekomen te Rimburg loopt de Worm langs twee molens. Eén aan de Duitse kant en één aan de Nederlandse zijde. Niet meer in bedrijf, maar in vroegere jaren een graanmolen en een oliemolen. Daar ligt ook het kasteel Rimburg. Van Rimburg, een markante verschijning voor menigeen. Zeker met Knoebel en Hoebel, de twee schildpadden die de brug vrijhouden van autoverkeer. Hier is de Worm geen grensrivier meer en stroomt verder over Duits gebied. Vervolgt zijn weg richting Ubach-Palenberg, waar ze langs een voormalig Romeins badhuis stroomt en waar aangrenzend het na-erholingsgebied ligt met speeltuin en restaurant.
verder stromen, wordt de worm breder en rustiger. Vervolgens loopt ze langs kasteel Zweibrugge verder naar Geilekirche. Onder de grond, om daarna weer meanderend verder te stromen. Bestemming bereikt. In het natuurpark Maaswalmnette in Heinsberg eindigt de worm om over te gaan in de Roer en verder te stromen richting Roermond.